het minimbaas, de koning, besloten dat Ger van nu af aan de koninklijke Veldeke mag noemen. Applaus in de grote zaal van het Toon Hermans Theater. 100 jaar vechten voor dialect wordt beloond. Is het ook fijn om te weten dat de koning jullie ziet, jullie begrijpt, jullie steunt? Dat is inderdaad een heel goede vraag. Ik denk dat dat zo is en ik denk dat daarmee ook vanuit het Koninklijk Huis aangegeven werd dat er wel degelijk oog is voor die ontwikkeling in Limburg. Dat de koning in ieder geval een paar zinnen dialect kan, dat bleek wel in 2022 tijdens Koningsdag in Maastricht, toen hij meezong met Rowenaise. Inmiddels is Emiel Roemer al een stapje verder. Hij is geen beginner meer. Zijn dialect wordt steeds beter. Ik woon in het noorden, werk vanuit het zuiden. Ik spreek nu vanuit het midden, vanuit het hart. Hij is trots op Veldeke Limburg. Als er een club, een vereniging is die dat al 100 jaar zich echt ontzettend warm maakt, echt knokt om dat te behouden en de laatste jaren er ook enorm goed in slaagt, ja, dan is zo'n compliment van de koning is absoluut op zijn plaats. En alle plaatselijke Veldekes profiteren mee. Koninklijk Veldeke Maastricht, Koninklijk Veldeke Venlo, dus we zijn hartstikke trots. In de eerste 100 jaar is er al veel bereikt. Appen in het dialect, tot je dat? Ja, elke dag eigenlijk. De komende jaren blijft de koninklijke zich inzetten voor het dialect. Want AI opent weer een hele nieuwe wereld.